Goedendag, hoe is het met u? Ja, dag. Goed. Mooi zo. Ik heb net uitgelegd, een beetje in een notendop waar het om gaat. Jullie landbouwgrond is bijna afgepakt voor een tweede. Ja. De helft is weggenomen, hè? Ja. Meer dan de helft zelf is weggenomen. Ja, maar hoe kan zoiets gebeuren? Hoe kan het? Een president kan toch sowieso geen land weggeven? Dat doet toch de minister van minimaal LVV. Ja. Maar dan hebben we een minister die over grondzaken gaat. GBB, dankjewel. Ja, maar Fatori dit doen, vertel ons. Oké, dat ding is gebeurd toen meneer Santoki, Weiland Santoki, minister was van Justitie. Grond is ter beschikking van de gevangenis. Oké. Het is gevangenisterrein. Ja. En toen hij minister was van Justitie en Politie, heeft grond uitgegeven aan derden. We hebben grond, zie je dat, 1963 hebben we grond. Oké, dit stukje grond, dat stukje grond hebben jullie vanaf 1963 in je bezit. En waarvoor is dan die grond, dat stukje grond, bedoeld? Wat deden jullie ermee? Lieten jullie het gewoon die boesboesie? Nee. We hebben het gebruikt voor landbouw, voor de gedetineerden. En dat gebruiken we ook voor resocialisatie. Maar die mannen planten en die mannen voor te bereiden naar de samenleving terug. En wij moeten ook een stomerij klaarzetten. Wij moeten ook een vrouwengevangenis klaarzetten. Dus wat stukje grond moet er een gevangenis komen, een vrouwelijke gevangenis. Hebben we misschien een paraplu? En een stukje voor de inrichting voor geestelijke gestoorden. De fobie-inrichting. Dat klinkt gewichtig. Dat is een heel project eigenlijk. Ja, klopt. Maar Migado, meneer Slory. Glory, neemt u me niet kwalijk. Maar hoe zijn de mek duur zo lang before alle de mooie aan die komt tot stand? Want... Dus u moet ook weten dat die projecten die wij moeten doen, moeten goedgekeurd worden door de regering. Begrijpt u, we moeten ze indienen en er spelen zoveel zaken. We moeten ook, je moet dat geld beschikbaar hebben om die dingen te doen. Dus mensen zeggen van oké, er is geen geld. Toen was het er is geen geld. Dus die dingen konden niet van de grond komen. Dus vandaar dat het zo lang heeft geduurd. Ja. Maar met de komst van deze nieuwe regering, Jennifer Simons en meneer Rusland, we zijn in Barat gekomen hier omtrent. Want we zeggen van nee, het kan niet zo gaan. De percelen zijn bestemd voor de inrichtingen. Laten die percelen blijven voor de inrichting. Mooi zo. Maar een groot deel is al weg. Een groot deel is al weg. De helft is al weg. De president heeft ons beloofd, samen met de minister van Justitie en Politie, zegt van ze zullen kijken wat ze zullen doen. Wat haalbaar is en wat niet haalbaar is. Ja. Maar je moet ook weten, het is een hele juridische traject.